De jeddere Aldi supermerk in Dokkum is in 2 weken tijd ombouwd aan een nieuwe vaccinatielocatie. Van de morgen om zo'n uur gaat het gebouw voor het eerst open. De priklocatie in de Sionsberg in Dokkum die gaat van juwet tot dicht. De Sionsberg was in die zin een hele fijne locatie, omdat het natuurlijk dicht ook bij andere zorgverleners was, maar dat had beperkte ruimte. En omdat we op korte termijn heel veel mensen de booster kunnen laten halen, hebben we deze grote locatie gekozen en kunnen we hier zo'n 2000 mensen per dag vaccineren. Intussen kunnen alle volwassenen een afspraak maken voor een boosterprik. Nevens de GGD gaat het ontnota goed met de opkomst. Vooral bij de wat oudere mensen dat ze zeer snel komen nadat ze uitgenodigd zijn om een booster te halen. En wat we zien is naarmate de leeftijd zakt, dat of mensen nog korter dan 3 maanden geleden een vaccinatie hebben gehad, dus er nog niet voor een aanmerking komen. Of toch nog eenmaal een beetje twijfel hebben, zo van ga ik hem wel halen of niet. Hoe lang is de bedoeling dat deze locatie hier in Dokkum open blijft? Nou, in ieder geval tot en met april. En als het nodig is dat hij nog langer open blijft, omdat er toch nog vraag is naar vaccinatie of naar boosters, dan kan dat worden verlengd.